Volleybalsters van Snit strijden met Sliedrecht om kampioenstitel. Cambuur bezorgt het kopper in Zwolle koude douche. LDODK maakt vol aan de bak voor promotie. Dit is de sport van maandag 2 april. Goeien en welkom bij Boppenslag. Harkema's Boys is in strijd in degradaties. Nu namens het op zijn concurrent SVWZ. Jo Wittewol, de club van Hans Kraai junior. En ik nog kwart omtinken voor ijshockey, het WK onder de 18 op het Jereveen. Maar de volleybalsters van Snit staan meer als verrassend in de finale om het kampioenschap van Nederland. Sinds Sliedrecht. In een best of 5 matten beide ploegen uitmaatje water met de titel van Trogiet. De eerste wedstrijd waard woen, maar daarna weer 2 keer verlies voor de ploeg van coach Petra Groenland. Juster stier de 4e confrontatie op het programma. Die wedstrijd moest woen worden om zicht op het kampioenschap te houden. Het is lang lien dat er in Snits zoveel taskogers kwamen op een volleybalwedstrijd. Want de sporthal zit grootvol van deze 4e editie van Snits in Sliedrecht. En hier draait het alweer om. De beker. En die krijgt nog even een mooi ereplakje. 2 tafels op elkaar. En daar zit hij dan. De kampioensbeker. Makken in joggetje 48. En eerlijk is eerlijk, zo shot hij direct uit. Het kiffen zelfs zomaar dat er een eind komt onder de titelrace van de equipe van coach Petra Groenland. De ploeg zit met 2 in achter in deze best of 5 serie. En volgen ze nog een beslissende 5e wedstrijd uitdwingen, dan moet er vast woen worden. Hoe? Dat maakt het niet uit. 2 keer achter elkaar binnen Snitsers volslijn voor het spelen trots Sliedrecht. En Groenland wilde nou in elk geval een echte wedstrijd van Moitje. En maakt het haar in de eerste set een keer goed leuk op de skiesdochter. Als je elke keer op cruciale momenten de bal weer tegenkrijgt, er staan gewoon 4 lijnrechters omheen. Geven gewoon touché aan en mijn vrouw die gaat gewoon weer haar eigen spelletje spelen. En fluiten en doen. En dan denk ik, ja, je hebt 4 mensen die er rechtop staan. Die kunnen het exact zien wat er gebeurt. En dan moet je niet je eigen ding gaan doen. Hoe dan ook, Snits begint net goed onder de wedstrijd en zit in no time met 4-0 achter. Maar ze knokken haar een goed waarom in die eerste set. Komen zelfs nog even op vastsprong, maar de nooi rint Sliedrecht toch weer uit. En de eerste set gaat uiteindelijk met 24-20 naar Sliedrecht. Sliedrecht is echt qua alles krek wat vierder als Snits. Ze hebben meer ondervinding, ben krek wat sterker en, echt net onbelangrijk, Sliedrecht had een volle hegere begrutting als de Snitsers. Maar in de tweede set toont Snits veerkracht en komen ze op vastsprong, 23 noggetje. Sliedrecht, mooi, Gommans onder service. Dit, de smash van Roos van Wijnen, wordt goed pareerd. En dit is het kanon aan de orenkant. Nienke de Waard, het kanon van Sliedrecht. Het budget in elk geval de 23-20 voor Snits. Op een nij, Gommans. Bianca Gommans met de surf. De goede stop en dan de tip in van Hieke de Boer. Die bal valt goed. 24-20. Setpunt voor Snits. Opslag komt van Klaske Sikkers. Kind Snits, deze belangrijke tweede set pakken. De Waard nou vanuit de andere kant. En die bal valt goed. 24-21. Het god is nog maar treien. Koster, maar de service. De stop is moeizaam en dat werd oorstraft. Terug de Waard. Prima reflex, zo'n je van Ellen van Wijnen. Maar de bal had de groen al rekken. 24-22. Stadig on kroep Sliedrecht dichterbij. Nog altijd een vol setpunt voor Snits. 24-22. Sliedrecht met de service. Moeizaam. Oer het net. Kan Sliedrecht profiteren? De Waard. Nee. De stop is goed. En dan moet Roos van Wijnen het wan. Roos van Wijnen doet het. Het is de 24-22. 1 in sets. En Snits zit dan weer volslijn in de wedstrijd. Maar de tweede set gaat op een nij naar Sliedrecht. Met 24 om Sontje. Groenland pept haar vooral nog een keer op. Van die belangrijke 4e set. En het is razendspannend. We pakken de stoorn op. Bij 23-23. Thijssen met de opslag van Sliedrecht. De stop is van Van Wijnen. En Van Wijnen slaat de bal boeten. Maar de bal is onrekken terug het blok van Sliedrecht. En dus 24-23. Setpunt op een nij van Snits. Venna Seinstra. Kan Snits er nog een 4e set uitslepen. De ploeg toont veerkracht. Daar kun je toch eens alleen nog maar bewondering voor opbrengen. Dan Van Wijnen staat die bal in het blok. Punt van Sliedrecht. 24-24. Het is spannend in de Snitser Sporthal. De surf van Nienke de Waard.
Moeizame stop. Bult kan die bal alleen nog maar authentiek hoe het net in te brengen. En dan het kanon van De Waard. En dat is op een het punt voor Sliedrecht. 24-24 matchpunt voor Sliedrecht. De Waard met de surf en die wordt net goed verwerken terug de Snitserfrolje. En dan is het oer en uit. Sliedrecht is de kampioen van Nederland. Wint in 4 sets van Snits en daarmee ook de serie. De vreugde is er bij Sliedrecht en de trend die bent er bij Snits. Maar toch kunnen de Snitserfrolje gruts wijzen op wat zij in de play-offs zien lieten na. Vijfde set had er toch sowieso in gezeten. Ja, dat is gewoon heel jammer dat het dan na die 4 sets voorbij is. Ja, we zijn er nog dichtbij om een 5e set eruit te halen. Maar het lukt ons uiteindelijk niet. En dat is ook de verdienste van Sliedrecht natuurlijk. Je krijgt wel felicitaties met 2e plek, maar daar kan je nu nog niet blij mee zijn. En coach Petra Groenland had het na ouderin nog altijd over het optreden van de scheidsrechter. Wat heeft u tegen de scheidsrechter gezegd? Dat ze heel slecht gefloten heeft. Wat zei ze? Niks, ja. Voor de rest niks, ja. Nou prima toch? Nou Tonsy, dan ben de Snitser volleybalvrouwen te gast in het Boppenslagcafé en zullen we praten over die fantastische play-offs. Cambuur bezwargen FC Zwolle juist er een dikke domper. De Leeuwarden stuurden de koprenner met 3-0 naar huis. Cambuur hier een pikstart terug binnen 5 minuten al met 2-0 voor te komen. En daarmee was de basislijn voor de verzinnen overwinning. Opvallendste man in de basis bij Cambuur is Marco Bizot. De keeper wie haast 5 mannen uit de roulage met een blessure onder pols. In de tussentijd die is zijn vervanger Robert de Loeke het goed, maar toch kiest Alfons Arts nowhere voor de fitte Bizot. Marco was voor zijn blessure eerste keeper, heeft een prima ontwikkeling doorgemaakt. We hebben daarna een win-win situatie gehad voor Robert en voor onszelf. Robert heeft aangetoond dit niveau aan te kunnen. Maar ja, op een gegeven moment als Marco fit is en speelklaar is, moeten wij een keuze maken. En de keuze is gevallen op Marco. En dus mooi de man die het hier wordt van Ajax, Tjen Zwolle werd wat er in huis had. Het Cambuurstadion is sfeervol, maar dik 100.000 taskogers. Ze hopen op een herhaling van de confrontaties van de laatste jaren, maar een proto-spektakel. De thuisploeg zet in elk geval goed uiteen. Ozan Turk krijgt een tweede kans. En daar zit Robert van Boksel en het is 1-0 voor Cambuur. Nog geen 3 minuten onderwijs en de score is al evenbrutsen. De tweede facet van Turk is op maat. En Van Boksel die maakt het zijn tweede van het seizoen. En dit bart nog geen 2 minuten later. Een instudiëre vrije trap van Mart Dijkstra. Bij de tweede peel Marco van der Heijden. En daar is Wout Drosten. 2-0. Binnen 5 minuten en wat een dreamstart. Zwolle stapt voor buitenspel, maar Marco van der Heijden ontsnapt. En Drosten die maakt het vervolgens zijn eerste officiële goal voor Cambuur. Ik wist niet dat jij ook kon scoren. Ja, toch wel. Ik heb vorig seizoen ook gescoord, hè? Dus gewoon een lopende band. Nee, maar het is inderdaad een hele fijne goal. Ik bedoel, voor mezelf ook goed. En ik heb toch altijd wel willen scoren. Dus, en deze wedstrijd is extra fijn. Ik bedoel, 2-0, stel dat je die niet maakt, dan kan het ook anders lopen. En, ja, dat is echt fijn. Maar de start viel voor de koprenner als een koude douche. Zwolle beziekt hem te herpakken en krijgt hier een vrije trap via Joey van den Berg. En Zwolle-trainer Ad Langeler zocht dat hij rap naam wordt op Narsing, maar daar zit Marco Bizot. Die is alert en pakt de inzet. Het broerke van Heerenveen-speler Luciano Narsing. En even later bewijst Bizot opnieuw zijn weerde. Drost op slot, maar het schot, maar een prima reflex van Bizot. En die liet zien waarom hij het vertrouwen krijgt. Heb je erover ingezeten of je er weer in zou komen? Want Robert de Loeke heeft het goed gedaan. Hij heeft het goed gedaan, zeker. Dat is alleen maar leuk voor hem natuurlijk, dat is goed voor hem. Maar ik had niet anders verwacht dat ik er weer in zou komen, sowieso. Gewoon eigen vertrouwen hebben en dat is goed gelukt. Ja, je hebt gewoon vertrouwen in jezelf. Je hebt vertrouwen in jezelf, tuurlijk. Ja. Dat is ook belangrijk. Bizot helpt Cambuur door die dregenfase heen en dan kan de thuisploeg zelfs weer komen. Maar een paas van Van der Heijden op Melvin de Leeuw. Altijd actief, de vleugelonvaller. Nou maakt Scott op Boer. En dan is daar Bob Schepers. Hij reageert vlugger als de verdedigers van Zwolle. En het is 3-0 voor Cambuur na een dik jaloere. Riante uitgangsposities in de koprenner. In de tweede helft neemt Zwolle dan meer risico's en brengt maar Ruter Heide een extra onvaller. Ze kennen het net oors als ze er nog wat van maatje willen. Maar meer dan dit schot van Arne Slot smiet het net op.
Uit zijn dit moment een kwartier van tijd. Asciente maar de paas op Jesper Drost. 1-9 maar Marco Bizot, maar die houdt zijn goals in. De wichtigste redding van de midden, want Oosje Zwolle nog voor een hectische slotfase zwaar kind. Ja, had hem eigenlijk overal binnen kunnen schuiven. En, ja, ik bleef goed lang staan natuurlijk. En hij schoot hem zo tegen mijn voet aan. Ja, ik denk dat is wel belangrijk. Anders kom je natuurlijk nog met 20, 30 minuten te spelen kom je nog op een 1-0. Die hun scoren. 3-1. Ja, op 3-1, maar 1 voor hun dan. En ja, dan weet je dat hun nog meer ervoor gaan. En dat is belangrijk ja, dat je die ook eruit haalt vanzelf. Onder aan krijgt Cambuur kansen om de score nog mooier te maken. De Leeuw maar de paas op Barto. Boer zit ertussen, maar dan Bob Schepers. Mooi boogbaltje, maar Schepers is geen Dennis Bergkamp en dus misleert het. Cambuur wint wel met 3-0 van Zwolle. Maar trainer Alfons Arts die weet dat zijn ploeg er nog net is. We zijn nog steeds niet zeker van die eerste 8. We moeten nog iedere wedstrijd keihard knokken om de punten binnen te halen. We moeten ook niet te veel naar andere ploegen kijken, we moeten naar onszelf kijken. En ik denk dat we de volgende week daar een hele goede stap in kunnen zetten om bij die top aan te sluiten. De staan dan in de Jupiler League. Cambuur klimt terug de overwinning naar het 5e plak. Het stiet nou dicht bij elkaar, want het verschil met de nummer 6, Den Bosch, is maar 1 punt. En trainer Alfons Arts hield er al over. Zijn ploeg stiet voor een wichtig Peeske weekend, maar liefst 2 wedstrijden. Vreed eerst in het leegklasseren Veendam en Peeske Mandi komt concurrent Willem II naar Ljouwert. Om rechtstreeks de degradatie uit de topklasse te ontrinnen, moet Harkemasse Boys de komende wedstrijden punten pakken. Sneun wie SVZW uit en inwierden de Tjinstander. En dat is een directe concurrent als het om het onderste plak gaat. Harkemasse Boys in SVZW om directe degradatie te voorkomen. Het is de directe concurrent voor Harkemasse Boys en daarom was er woel worden. Je hebt de ongeval van de Boys en dan komt Makuna krek te let op het onjaar van Harvey Bishop. De eerste kans voor Len. Boys winnen wel volle beter als SVZW. Maar hier komt de ploeg uit Wierden dan onder een ongeval daar. Het schot is voor Harkemasse Boys nog een slapping en Jacob de Vries shot de bal niet omgegaan. Dan de vrije trap voor SVZW. Bal weer terugkomt en dan komt Tom Prumus in balbezit en die passeert het keeper Jacob de Vries. En dan stiert het wel in 0 voor de ploeg uit Wierden. Nog eens het terugkoppen en dan draait Tom Prumus hem makkelijk vrij. En rennen de Boys weer eens achter de feiten aan. 1-0 in de 21e minuut. Harkemasse Boys dan. Romano Denneboom, hij is weer waarom na de blessure, een hamstringblessure. Hier de overtreding op hem en de vrije trap voor de Harkemasse Boys. Oebeleskokker neemt die vrije trap. En dan een prachtige reflex van keeper Björn Nijsink van SVZW. Zocht ek assistent-trainer Frans Kraai junior. Harkemasse Boys zet op een nijhoorn. Harvey Bishop, krap om zijn man heen. Krijgt dan de ronde van het schot, maar die wordt miraculeus keert terug de keeper mooi de voeten. En dat smiet dus neer op van de Boys. Oebeleskokker. En dan het schot van Roel van der Meulen. Maar dat zielt niet ook aan de goal. Een hele goede mogelijkheid voor de Harkemasse Boys. Maar de Boys worden sterker en sterker en blijven in balbezit. Oebeleskokker. Oebeleskokker nog hield niet. Krijgt dan de ronde van het schot en dan dochter op een wijze zat we van Oebeleskokker wint binnen. Hij zwaart het voor de 1-1. Omzielt hier Simon. En dan is het Denneboom die naar boeten gaat en rond te creëren het voor Oebeleskokker. En hij zwaait het in de 61e minuut voor de gelijkmaker Ian Gelijk. Op een ei Oebeleskokker. Prachtige bewegingen. Romano Denneboom. En is het paasje krijgt te kwad. De hoekschop die bloot over van de Harkemasse Boys. En die neemt Oebeleskokker zelfs. Bal weer terugkomt. En dan staat ter Harvey Bishop. En mooi een diagonale pegel. Zwaait hij dat de Boys op voorsprong komen. 1-2. 8 minuten na de goal. Na de leakmaker is het hier Harvey Bishop. Mooi een prachtige goal. 1-2 voor de Harkemasse Boys. En dan zocht ik Kraai junior het net in zitten. De Boys gaan er terug. Mooi een goede onvalspul. Oebeleskokker. Op een ei Oebeleskokker. En let hem maar weer eens uit, Harry. Jouwemsan kan ons net.
Want als Oemelskokker die warm is, dan gaat zijn bal er gewoon in. Ian Treien. En dat is de 81ste minuut. Prachtig aanmaken terug, Oemelskokker. En de 3 punten, je mooie hartstikke is 6 punten binnen van de Harkemasse Boys. En daar wint ze daar. Je weer de hele club, de spelers, sponsors, supporters. En ja, daar weer iedereen wel heel erg naar op zich. We halen hier fantastisch voetballen, maar ook op de bank, iedereen weer positief. Ja, dit had Harkema nodig. Er komt een veeltal en dat is juist in Maarhuis publiek, de supporters. Die staan duim bij de ingang van de kleedkamer. Docht hij dat wat? Ja, daar krijg je de rillingen van. Ik bedoel, de chemie tussen spelers en supporters is bij Harkema altijd aanwezig. En die de laatste tijd een beetje weg hebt. En nou ben ze er, dus wij zijn van jongens, ga met die hele ploeg, ga naar die supporters toe. En nou ja, en kroep ze on ja, en dat gebeurde ik. En ja, die chemie die is er weer en daar kunnen we maar verder. En dat is mooi. Terug deze overwinning kunnen ze op de Harkema weer wat rommerziek helje. Met 22 punten uit 24 wedstrijden staan ze no veilig. Maar de marge met de degradatiezone is nog wel liedjer. Barendrecht had 20 punten, dat is het plak voor de nijcompetitie. En 3 punten is nou het verschil met SVZW, dat nou vol op degraderen stiet. Bovenin is het ook nog spannend, al liet Spakenburg dit weekend dure punten lezen. Ze spelen gelijk, werd toch Rijnsburgse boys nou alleenig on kop giet. Erwin Seinstra is morgen de assistent scheidsrechter bij de wedstrijd Barcelona-AC Milan. Seinstra van Dronriep is de assistent van scheidsrechter Björn Kuipers. Die kregen de kwartfinale van de Champions League taviest. Tegeven met Seinstra en Sander van Roekel zal hij het wichtige duel leiden. De trio is ook al onwiest voor het EK komende simmer in de Oekraïne en Polen. En het fietser Leo Westra van de Tienje zal snijden meidwaan onder de klassieker Parijs-Roubaix. Juster stapte hij nog aan in de Ronde van Vlaanderen. Westra viel hem net goed genoeg om mee te strijden in het klassement. Parijs-Roubaix die net in zijn programma, maar dat is nou onpast. En zijn Friese collega Pieter Wening zal morgen voor het eerst zo'n november meidwaan onder wedstrijd. De Harkiet had een skoft blesseerd west onder knibbel na een zwiere valpartij. Wening zal meidwaan onder de Ronde van Sarthe en dat is in Frankrijk. Ijshockey dan. Op het WK onder de 18 had Nederland 2 wedstrijden verlen. Het WK werd houden op 10. Nederland speelt in de 2e divisie. In het team zit Ian Fries. Dat is Mark Hoekstra. Hij speelt bij de Flyers en ik in het team onder de 18. Mark Hoekstra with a little panic there. Throws the puck away. Nederland speelde dit weekend 2 wedstrijden. Sneu wie de Zuid-Korea de zinstander. In kwarte tijd stiert Jong Oranje al met 3-0 achter. Uiteindelijk verleerden ze de wedstrijd met 3-4. Ik juster moest de ploeg onder bak in Groot-Brittannië. Ik die wedstrijd wist Nederland net te winnen. Ze kwamen maar liefst 3 keer op voorsprong, maar uiteindelijk lukt Groot-Brittannië on het langste eind. Die wisten met 4-3 te winnen, maar wel in de verlenging. 2 oefenings hebben de kworballers van LDODK nodig om als eerste Friese ploeg naar de Kworbal League te promoveren. Het hoogste niveau in deze sport. Sneu spelen ze in Alphen aan de Rijn de 2e cruisefinale in Tempo. De eerste wedstrijd thuis werd Romwoen. Bij Weenst in de 2e is LDODK de finalist. Bij verlies volgt Tizition een allesbeslissend 3e duel in Zuid-Holland. Kan de ploeg van Gerald Aukers dezelfde kwaliteit opbrengen als een week eerder na die 26-18 oerwinning? En wat kan deze Denise Bezemer? Zij is coach van Tempo. Zij moet pervast winnen om in de race te blijven. Die vraag die zou beantwoord worden in Alphen aan de Rijn. Het is LDODK via Erwin Zwart wat hier een 3 in een voorsprong neemt. En dus zocht het er goed uit voor de ploeg uit de Gedik en Ter Wispel. Maar Tempo, ja, dat is een ploeg die vocht het voor haar laatste kans en die zal dus onhekje matten. En dat doen ze via Jasper van Doorn. Hij brengt de stand op 3-3 en is verantwoordelijk voor alle 3 treffers. Hij is dus hot, dat is duidelijk. En wat kan Tempo? Kan Tempo nou bijblijven of kan ze zelfs uitrennen? Nou, dat laatste gebeurt, want een 3 in achterstand wordt omboegd in een 4-3 voorsprong. En nu maakt LDODK weer in de achtervolging. André Zwart onder de koers zocht dat er goed afvangen wordt en benut dit boetekansje. En met 2 treffers op Riegen is het volslijn in Liekwicht. 4-4. En de wedstrijd die zal een keer kantelen matten. Maar de vraag is welke kant uit. LDODK die beziekt weer dat rendement te helien van die eerste wedstrijd. En Erwin Zwart is weer toek van afstaan. Nou weer een lietsverschil, 1-4 voor LDODK. En zo golft het op een del.
16-2 achter, 16-2 voor. De liekmakker van Jasper van Doorn. Zijn 5e treffer in de eerste helte. Zo'n gelijk. Maar het is LDODK wat in die eerste helte het laatste woord had. Er wordt goed jongen naar de persoon die het vrijsteert. Marion Visser bepaalt de reststand op 10-9 in het voordeel van LDODK. Maar er komen nog 30 minuten en dat zullen hitte minuten worden. Want tempo in eigen hal, dat is een sterke tegenstander. André Zwart mist hier in eerste instantie, maar maakt het daarna prima af. En LDODK pakt weer 2 puntjes verschil. Tol wordt zien. En dan komt het moment van de verhaalje van tempo. Een overtreding van LDODK vlak voor het einde van de tijdklok. Net handig dus. En dus de vrije worp. En die gaat erin van Rosanne Visser. En dan is het verschil nog maar 1. En tempo dendert terug. Het is heel lastig voor LDODK om overeind te blijven. Sita Bijker pakt toch een doelpuntje mee. 12-14 is de stand in het voordeel van LDODK. En dan gebeurt er iets bij tempo waar LDODK geen antwoord op had. De ene trobraak naar de oren. Hier is het Rosanne Visser. Die scoort 14 gelijk. En dat gaat gewoon terug, want de volgende trobraak is van Sanne Broeksma. En de voorsprong van tempo dus in die tweede helte. En nu is het zaak om bij te blijven, maar dat bad eerst net. Santje 14. De 4e goal van Rosanne Visser. En dus de time-out van Gerald Aukes. Hij maakt nou echt onderbak. Het gaat mij net groter worden. Maar dit bad mij de strafworp van André Zwart. Hij kan het verschil weer ombrengen naar 1, maar lid dat nee. En dus wordt er voordelig profiteerd aan de orenkant. En wordt het verschil 3 in plaats van 1. En dat weer de genadeklap. Tempo wint met 22-9. En dus komt er een tweede allesbeslissende wedstrijd. Die zit de jongen in Alphen aan de Rijn. En de winnaar van dat duel is finalist om promotie naar de league. Ik vond dat wij het net rustig genoeg weer in ons aanschot. We hebben gehaast. Op een gegeven moment kom je achter te staan. Er komt toch een bepaalde druk in de ploeg. Verdedigend winnen we net zo goed als Oude Sneur. En dan hier bij hun steeds speelpunten. Hun komen in hun spul. En wij moeten er iets achterom. Nou ja, de tweede helft hebben we toch lussen laten. En dat is jammer. En, maar ja, we moeten thuis wegrennen. En daar hebben we alle vertrouwen in dat we dan gewoon de wedstrijd pakken. Ik denk dat we ons goed hersteld hebben na vorige week. Maar laten we niet te vroeg juichen, want we moeten nog steeds dinsdag aan de bak natuurlijk. Ja, nou, het kan heel leuk worden. Alleen dan moeten we wel winnen. En bij mij is vrij nemen van het werk om het, voor de meesten denk ik. En, ja, en dan is Jan hierheen om het te staan bij mij zien halen. We hebben vandaag gezien hoe vol het zat, hoe sfeervol met de band en allemaal kinderen hiervoor met shirts en alles. Dus de sfeer is er in ieder geval. En ik denk dat het aan ons is om dinsdag te bewijzen dat wij gewoon volgende week die hoofdklassefinale moeten spelen. Hoe schat nou de kansen in? Nou, die ben nog lieke groot. Ik denk dat we hier van leert hè, en dat we er deze gewoon doorheen moeten. Dat ken hè? Absoluut, absoluut. We gaan hier gewoon heen om te winnen en dat lijkt me duidelijk. Nou, voor de fans, het beslissende tweede duel begint deze om 11:00 in Alphen aan de Rijn dus. De winnaar speelt nu 7 april de finale in Papendrecht in de winnaar van de Oren Cruisfinale. En dat is Avo uit Maarsen. Na weken weer een nieuwe oorlevering van Dirk Buitenzorg, want de Toskedokter komt op visite. Goedemiddag. Goedemiddag. Jo, ben je de Toskedokter? Ik ben de Toskedokter. Nou, hij gaat Joert voor de auto uit. En dat is eigenlijk een soort intervaltraining. Let op. Want we willen weten wat de maximumsnelheid van Dirk is. Hoe hard gaan we nou? Nou, dan moet ik even gas aan. Ik moet, nou ja, 50 rieden om bij hem te komen. En ik moet eigenlijk even schakelen. Ja. Dit vindt hij wel een mooi bochtje, dan. Ja, dit vindt hij een mooi bochtje. Sjug eens aan, helemaal draven. Hoe dit oorhint, dat zien we na je wieken in Boppenslag. Wat gebeurde er, Sjoukje?
Wow, spannend. Nee, wie we zijn. Maar dit is de eind van deze bobbeslag. Tongersdag dan het bobbeslagcafé dus, met de Snitser volleybalsters te gast. En na je weekend dan ben we de verzels weer met een reguliere bobbeslag. En dan zie je hoe het aanrint. Maar is Dirk. Een mooie junta wensen. Doeg.